Deze week in Limbourgeois, bijzonder evenement Elisabeth Stroevenfonds en kleurrijke zang bij Festival Vocalis. Langzame pas, met muziek, voorwaarts. Vorig weekend was de ceremoniële herbegrafenis van Elisabeth Stroeven, de vrouw die in de 17e eeuw zieken en armen in Maastricht ondersteunde. Het vermogensfonds, dat naar deze religieus geïnspireerde dame is genoemd, steekt vandaag de dag niet alleen geld in projecten voor minder bedeelden, maar investeert ook in cultuur en natuur. Met de onthulling van een kunstzinnige bank werd dat nog eens onderstreept. Ja, nou hebben we net Elisabeth Stroeven begraven. Ik ga ervan uit dat dat dan nu deze keer na de 5e herbegrafenis de laatste keer is. Ja, wat ons betreft in ieder geval wel. Ik zie geen reden waarom we nog een keer zouden gaan herbegraven. Ik denk dat ze hier heel goed ligt, op de plek waar ze ook ooit vandaan kwam. Dus een mooie plek in de crypte van Onze Lieve Vrouwenbasiliek. We staan hier in het Polderpark in Maastricht. Dit is de plek waar het ooit is begonnen voor Elisabeth Stroeven. Hier is ze toch begonnen met de zorg voor de zieken en voor de arme mensen. Ze heeft hier ook tot voor kort begraven gelegen. Dus wij dachten van als wij haar gaan herbegraven in de crypte van de Onze Lieve Vrouwenbasiliek, dan moeten we op de plek waar het ooit is begonnen ook iets doen voor de samenleving. Dus we gaan hier dadelijk, achter ons is inderdaad een bank zichtbaar, die is nog ingepakt. En we gaan daar een ontmoetingsplek creëren, zeg maar in de geest van Elisabeth Stroeven, waar mensen zich kunnen ontmoeten. We zijn een vermogensfonds. We zijn helemaal niet ontstaan, het vermogen is niet ontstaan vanuit Elisabeth Stroeven. Maar de naam is natuurlijk aan het fonds genoemd omdat we handelen in de geest van Elisabeth Stroeven. We hebben het sociale karakter, het sociaal-maatschappelijk perspectief zeg maar, centraal staan. We zeggen wel eens, ja, we investeren in de leefkwaliteit in deze regio. Hè. Dat doen we via een drietal wegen, zeg maar, sociaal-maatschappelijk, cultuur en natuur. En dat zijn drie gebieden die raakten ons allemaal. Ja. En het idee erachter, wat is de symboliek? De symboliek is verbinding. In feite zie je hier allemaal kleine gemeenschapjes die allemaal met elkaar verbonden zijn. En of het nou op het sociaal-maatschappelijke gebied is of op het culturele gebied, landschap. Vandaar die handjes allemaal? Die handen, ja, dat zijn helpende handen, reikende handen, gevende handen, verbindende handen. En vele handen maken licht werk, zeg ik ook wel. Toch ook wel leuk omdat Elisabeth toch in die Spaanse tijd heeft geleefd. Ja. Mozaïek is natuurlijk gerelateerd aan Spanje, het zuiden van Spanje, die geometrische vormen. Spaans tintje. Ja, en ook juist dat grafische stuk daarin. Een beetje die geometrische vormen, daarmee spelen. Een beetje spelende mensen daarin zien. Dit jaar vindt de 10e editie plaats van het muziekfestival Vocalis. En waar het 10 jaar geleden in Vaals begon, bestrijkt het festival nu al heel Zuid-Limburg en zelfs een stuk van de Euregio. Het was speciaal sowieso als 10e editie met de Harmonieën van Thorn. Maar ook omdat we vorig jaar natuurlijk in een andere situatie zaten, hebben we alle muzici die het vorig jaar niet konden spelen, nu uitgenodigd om er nu ook dit jaar bij te zijn. Daardoor is het eigenlijk een heel vol programma. Maar het is ongelooflijk inspirerend om van klein tot groot de mensen te zien musiceren en welk plezier ze hebben. Wat we ook vanmiddag hier zagen in Kerkrade met die Harmonie van Thorn onder leiding van Jan Kober. Tenminste, ja, ik heb nog een soort trillend gevoel in mijn voeten. Zeker met die Spaanse elementen die zo enorm fanatiek en speels en dartel zijn. Het centrale thema dit jaar is ook liefde. Hoe komt dat tot uiting de komende weken? Nou ja, het uitgangspunt was mijn ouders zijn van 21, dus ik dacht laat ik daar iets mee doen. Liefde hebben we allemaal nodig, zeker in zo'n periode na en met corona. En liefde is het voordeel wel dat je daar bijna alles wat voor muziek geschreven is, heeft met liefde soms te maken.
Dus je hebt een breed thema, zodat we elkaar niet ergens in een hokje hoeven te duwen. En dan kun je zeggen, nou, dit waren Spaanse liefdes. Zaterdag hadden we de liefde van Maria, de liefde voor je moeder, de liefde voor moeder van het kind. Vanavond hebben we weer liefde voor de natuur. Dat hoorden we ook net in dat stuk van Corleones, onze componist die centraal stond. Dus ja, wat dat betreft hebben we een enorme range van mogelijkheden om liefde in muziek te laten horen. Het festival is 10 jaar geleden begonnen in Vaals, maar tegenwoordig, dit jaar, strekt het zich eigenlijk over heel Zuid-Limburg middels diverse voorstellingen uit. Ja, ik dacht, en daar heb ik met mijn bestuur over gehad, dat we we gaan naar de mensen toe, op allerlei kleine plekken, kerkjes, musea, bij mensen thuis. Nu in een theater om werk te spelen en het werk naar hen toe te brengen. We hebben natuurlijk ook heel veel educatie, dit jaar verdubbeld en dat is een hele belangrijke poot, want ik denk altijd, als we een zaadje kunnen planten bij 1 kind of meerdere, dan is dat voor je hele leven. Hè? We zijn blij dat we de vleugels hebben kunnen uitslaan over heel Zuid-Limburg. En we zijn natuurlijk ook al die gemeenten die ons ondersteunen en die meedoen heel erg dankbaar. Want ik denk dat wat dat betreft de promotie van het lied moet je niet beperken tot bij wijze van spreken Vaals. Er wordt veel gezongen overigens in Vaals en goed gezongen. Maar ik denk dat het heel belangrijk is om dat uit te dragen in de hele regio. Beter gezegd zelfs eigenlijk in de EU-regio.